Oké, dit is een hele korte uitleg hoe je in het Divi-thema zeg maar, deze paarse balk, in ieder geval in dit geval is hij paars, de bovenkant kan aanpassen qua achtergrondkleur. Het is eigenlijk vrij eenvoudig. Je gaat naar de dashboard. Dan ga je onder weergave naar Customizer. Dan gaan we naar koptekst en navigatie. En dan, wanneer we scrollen, hij blijft vaststaan, is er de vaste navigatieinstellingen. En daar kan je dan de achtergrondkleur aanpassen. Je kan hierin slepen. En als je die wijzigt, dan kan je de wijzigingen publiceren en dan heb je dat aangepast. Dat is eigenlijk hoe je die bovenste balk qua kleuren kan aanpassen.